dit is mijn eigen plakje wat. Hier zit ik wat toort als ik geen in wat zitten, zomerdags. Op winters ik wel zwemmen, maar het is met kacheltje jongens, koud hè, winters. Maar dit is mijn plakje wat van de Heineken. Ja, 3 keer hier wat jou dan je drinken of net? Ja, dan ja, het is al geen Heineken. Ja, ik moet een beetje fris drinken. Ik vind het wel mooi. Ik weet dat jij het mooi vindt, maar ik vind het wel mooi. Ik hier van alles wat. Met Heineken en met Amstel en eigen, maar ja, en toen hier ik al die daar onder het aardakje. Ik zoek er heen, waar we het ook van binnen. Daar hier ik, hoe heet het, daar hier ik die flesjes uitsteken. En die blikje gebouwd, maar ja, daar begint al iets Russisch heen in een kelder. Dus had ik het hakje er zo een beetje bij gebouwd. Ah ja, nou ja, dat is uit de hand gelopen. Dus ik voel, ik ken niks meer haaien. Je wil net sponsoren? Hoe sponsoren? Door een bepaald merk? Ja, nee, ja, het moet dan wel Heineken, maar... Nee, joh. Wat zal wel een scheepje, hè? Ik kreeg prullen van de winkels, hè? Geen keer bij de winkels, geen keer te schooien. En bij de plaatselijke, studie deze vent, die deden vlierstekers. Die had ik bij de supermarkt bij, ja. Weet je wat ik bijzonder vind? De machine van een blikje. Een scooter. Nou, dit vind ik mooi. Nou, dat zat ook bij daar in Korea, wie er wat bij komt. Ik wil net dat ze hier alle week mee komen. Nee, dit is wat voor zijn, zo. Punky. Zo, dan ga ik nou een bijzonder denkje. Of bijzonder denkje, maar zo. Als we hier in mijn man zitten. Ja, hier had ik een Heineken stoeltje, hè? Ja, nou maar jong, geef maar zitten. Nou maar zien. En als we hier de jongens wat zitten, dan zit hier ik mooi bij. Dan zit er in een Heineken stoel, een mooi jong kacheltje. Dan zou meer Freddy H nemen, weer zomaar de moeder net leeg. Ik dacht neem Freddy H. Waar wordt dat net laaien? Ah, de band, die betaalt de naam. Nou ja, precies, je neemt jullie Johannes Punk, dan heet het Punk. Maar nee, jong, hè? Maar je hebt de leider zo mooi rond, je leider dan, dan is het contrast om dan wekker maken, ja? Ja, dat beter wordt leuk, jongen, hè? Ja, dat beter wordt leuk, wat er dan gebeurt, hè? Want ik er Chinees. Dan komt er in een panga. Ja, nee, jongen. Ja, in een panga komt er dan. Maar dit is eigenlijk mooi, dat is weer dood, heel mooi. Ik vind met die eetjes altijd blijven gezellig, hoe ik naar de reis gaan. Nee, maar maakt al die dingen zit daar in de hoeken van de kamer, joh, daar, nou, je kan mooi zitten, geen tapje, en het koelkastje zit al die probering. Ja, ja. Dat brood. Mag ik het vragen? Ja. Wat voor ploeg is dit? Wat voor ploeg het is? Het is de leugenvolle ploeg. Sta hier elke dag. Ik heb het woord. En altijd maar zo volle? Ja, je wil alle problemen van de wereld oplossen. Ja. En hoe is dit zo ontstaan? Ja, dat is vroeger al zo. Vroeger al zo. Vroeger stond die spaken hier al, die hooi stond hier en nu staan wij hier. Ja. En wordt er alleen maar eenmaal en praten of wat doe je meer met deze ploeg? Ja, we jongen ik wel, we jongen ik. Het jongen en over de visserij. Ik neem maar voor. Zet alle op de makken in de school. Waarom ik alle joden de haven ons. Ahoy, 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 ahoy. Daarom ik alle joden de haven ons. Spellen wie de sjaal maken. De sjaal maken het dan de sjaal die vrouwen maken, maar dat weten ze toch wel op Friesland.
Ja, nou, die vrouwen die hebben dat maken. Ja, dat moest even maken. Nou, wij hebben sjaals maken. Ik heb hier een wolwinkel in maken en wij hier een steun betaald dat die Mali, die hier moesten in de winter ook een beetje warm blowen. En nou ja, toen hebben wij betaald, we bruidje machinaal een sjaal voor die Mali. En die hebben ze dus ik trouw elke dag om, toch? Ja, toch? Ja. En wat wordt er zo al besprutsen, heren? Van alles. Olie, Van alles. En waar kun je hier het beste in, wil je? De liefste. In het rode dwarken, achter de Oslediek. Maar in Israëling zie hier de werkfabriek. Maar zie fiskers haven en zie fiskers vloot. Zij is de schoot en wij is de voor en bij ons komt de blik van Rotor. En er binnen ook nog bepaalde voorwaarden voordat je bij deze ploeg je erf Ja, je moet wel 64 En als je net in de avondrust terug dan kun je hierheen. Je moet er boven de 60 wezen en goed eenmalig kennen. Dan kan je erbij doen.